Den Tula su cosecha, Nifa Ansano takana e ruta di Tula para buscar inspiração for o passado. Den série 2, Nifa a invita holandês europeu, para papia tocante na vida na Corsau e para mira sinang sa Kiko Tatula su cosecha. E wespet den edição 3, ta Miriam Griffioen, pintor com ambição para colorear inteiro mundo. Leven op Curaçao betekent voor mij buitenleven, vrijheid, kleur, alles. Hoi. Bon dia, hoe gaat het? Goed, met jou? Ook goed. Hoe lang zit jij hier op het eiland? Nu 2,5 jaar en ik heb vroeger hier 3 jaar gewoond. Waarom kwam je eigenlijk naar Curaçao? Ik was Nederland zo zat. Je bent ook wel eens in Nederland geweest? Ja. Daar is het zo druk en grijs en regen. Daar word je niet zo vrolijk van. Oké. En hier is alles zo lekker buiten. Veel relaxter, fijn, iedereen is vriendelijk. En in Nederland is alles zo gehaast. Oké, en daar kan je dan niet meer tegen? Nou, ik kon er wel tegen, maar als je dan kan kiezen, dan Nederlandse Antillen was het natuurlijk. Dus ik denk, nou, dat is echt voor de Nederlanders die dus echt gewoon niet meer in Nederland willen zitten. Nou, dat is een goede uitleg. Oké, dus dan ben je hier naar Curaçao gekomen. Wat doe je hier op het eiland? Ik maak kunst. Je maakt kunst? Wat voor kunst? Dus, ja, schilderijen, muurschilderingen, beelden. Soms ook meubeltjes. Ik vind het gewoon heerlijk om bezig te zijn. Ik word hier zo ontzettend geïnspireerd. Oké. En wat inspireer je van het eiland om je kunst te maken? Nou, ik ging vaak duiken of snorkelen, weet je. En dan ben je in een totaal even andere wereld ook. En dat inspireert. Je bent er echt even uit. En als je op straat loopt, alle huizen hebben kleur, de vormen. Het is helemaal niet zo hoogbouw. En weet je, in Nederland heb je al die flats. En ik vind het ongezellig. Je weet niet eens wie je buren zijn. Terwijl ik hier echt super lieve Antilliaanse mensen naast me wonen. Als jij zou kunnen kiezen waar je geboren zou kunnen worden, ja. Of Curaçao of Nederland, wat zou je kiezen? Ja, hier op Curaçao. Ja. Ik denk ook dat die kleine kinderen hier zoveel meer lol hebben. Op het strand spelen en lekker buiten, lekker in de tuin. Ik zat op zolder. Dat ik wel een leuke speelzolder voor mijn ouders gekregen, maar dat is toch geen Curaçao. Wanneer wist je dat je eigenlijk zo vrolijk werd van kleur? Ik was altijd al zo. Ik denk als kind al. Met kleurtjes en stiften en dingen. En alles uitbundig en heel veel. Dat juist zo in Nederland alles zo grijs is, denk ik. Dat ik juist gewoon alles op wilde fleuren. Plantatie Groot Santa Marta tabata riba Tula su ruta. Dicho ta, o esclavo nang di Groot Santa Marta ayuda cu preparación di rebelión. Doet het wat met je dat je nu op zo'n historisch plek bent? Doet het wat met mij? Ja, je staat er wel bij stil. Wat er allemaal gebeurd is vroeger. En het is nu heel vredig hier. Heel zo rustig en mooi. Maar het was toen natuurlijk gewoon helemaal geen fijne plek. En als je daarbij stilstaat, wat komt er dan op? Nou, dat hier heel hard gestreden is voor vrijheid van wat wij nu hebben hier. Die hebben ze hun leven daarvoor gegeven. Ben jij jezelf ooit in je vrijheid beperkt? Nou ja, ik wilde altijd naar de kunstacademie. En mijn ouders hadden zoiets van, nou doe dat maar niet. Want daar is geen droog brood in te verdienen en je kunt beter rechten doen of iets met toerisme. Dus ik ben ook pas veel later begonnen aan de academie. Maar ik heb het wel doorgezet. Voelde het aan toen je ouders je dat zeiden? Ik ben gewoon weggegaan. Ik was 17, toen kwam ik al hier. En vanuit hier ben ik naar Australië gegaan een jaar.
En nog een aantal andere landen gezien. Vietnam, nou ja, ook Vietnamoorlog. Maar je hebt zoveel India. Je ziet er zoveel armoede en je ziet er zoveel, maar ook weer hele schoonheid, weet je, kleuren van die mensen ook en vriendelijkheid en ook mensen die gewoon niks hebben, maar die dan toch trots zijn op hun land en ik vind dat mooi. En toen ik terugkwam had ik zoiets van, ja, ik ga toch kunstacademie doen. Ik heb jullie hulp niet nodig, ik ga zelf gewoon heel hard ernaast werken en ik ga het toch doen. Daar ben ik heel blij om. Hoe stond je tegenover om die beslissing te maken? Ja, ik had zoiets van, ik ben volwassen nu. Ik kies mijn eigen plan. En nee, ik ben gewoon heel blij dat ik wel die stap heb genomen. En mijn ouders zijn nu heel erg trots. Toch? Ja, nu wel. Ja, maar nu zien ze ook van, ja, je hebt echt gewoon naar jezelf geluisterd. En Heb je ooit die nagesprek met hen gevoerd? nee, dat heb ik nooit. Nee, ze weten ook hoe ik erover dacht. En ze hadden ook zoiets van, nou ja, als jij dan nu wel kunstacademie wil doen. Nooit meer teruggekeken naar dat moment, nooit meer. Nee, ik zit niet zo, ik ga die kant op. Okay. Daar is mijn doel. Gewoon vooruit kijken. Wat mooi hè, die libelles hier. Ja. Die noemen ze hier toch jeje? Ja, jeje. Jeje. Ja. Leuke naam. Het zijn net helikopters hè. Ja, als we zo blijven staan. Dit waterbak is een postdipia noemen ze dat. Postdipia? Ja, dat is, ze noemen het ook postdiabi. Het lijkt op een sleutelgat als je goed kijkt naar het vorm. Ja. Dus noemen ze het dan postdiabi. Jabi is sleutel. Ja. Oké. Vitazinha papiamento. Botacinha papiamento. Si, Dat is goed. Ken je al heel veel van papiamento? Tiki. Een klein beetje. Ja. Oké. Wat vind je daarvan van het feit dat sommige Nederlanders van Curaçao komen na 15, 20 jaar en de enige woorden die ze weten zijn douche, bandia en montardi? En hopiebon. Ja, en verder weten ze niks meer van de taal hier. Jammer hè? Ja, waarom vind je dat jammer? Nou, ik vind het belangrijk als je een beetje aanpast. Als je gewoon naar de supermarkt gaat en in de taal van hier, weet je, mi poranje, dit en dit. Dat je gewoon net, ja, ik vind het gewoon respectvol om je aan te passen. Okay. Je hoeft niet alles, maar wel, het wordt gewoon wel gewaardeerd. Ik heb dan nu, denk ik, een stuk of 15 lessen gehad. Weet je, een A, ta, tabata. Dat je een beetje weet, maar ik vind het wel moeilijk om als je een groepje hoort praten, om die dan echt te kunnen volgen. Want dat gaat zo snel. Ja. Maar vind je het belangrijk om hen te kunnen volgen? Ja, ze spreken met mij altijd gelijk Nederlands als ik erbij kom. En dan zeg ik wil het graag leren. Ja. Maar dan zijn jullie, of tenminste de Curaçaoërs, gewoon zo beleefd dat ze toch gewoon Nederlands gaan praten. Terwijl ik er juist zelf om vraag van, ik wil het leren, weet je. Mitasinha en het is ook gewoon leuk. Je nang. En meer hier. Hopi bonita. Den passado tating esclavos specializado em diferente fishi. Trahaseta di coco ta unje fishi ng aki. Nanta pa tahu sa zeta di coco pa unta riba kurpa anto palampi kutakima riba seta. Bom dia. Bom dia. Maria. Maria. Miriam, hallo. Nós temos dois coco aqui. We hebben hier 2 kokosnoten. Zie? Bota kibrele, anto ora boca kibrele, o ecuchu, bota saca e comida, anto que comida, bota raspa. Was dat duidelijk? Ja, mi comprending. Oké. Zo kibrele snaki. Je kunt het afgooien of zo op de grond ramen. Oké, ik ga hem laten vallen gewoon. Ja, door.
Goed zo. Wauw. Is klaar. Dus zo. Ja, is klaar. Hebben we dat gehad? Oké, nu moeten we gaan raspen. Oké, misschien dat dit helpt, want tijdens het werken wat de slaven deden, daar hadden ze allemaal een liedje. Ja? Oké, nee, is goed. Oh, we gaan zingen. Ja, samen met het werk, ja? En wat ze deden was, ze gebruikten het ritme van dat lied om het werk te kunnen doen. Oké. Dit lied wat we nu gaan zingen, gebruikten ze voor meerdere werkzaamheden. Niet alleen maar voor kokosraspen of zo, maar voor meerdere dingen. En het gaat zo. Katibuta galinha mama, katibuta galinha, nanta cambia nampa koi loco. Zo gaat het een beetje, oké? Eerste zin, katibuta galinha mama, katibu ta galinha mama. Oké, katibuta galinha mama. Oeh, oké. Ik ken alleen het liedje Ata patata con pan con leche pistachio o pamucha of zoiets. Die heb ik nou. Ik ben het alweer vergeten hoor. Katibu ta galinha mama. galinha mama. Oké, we gaan alleen maar die Galinha zin doen. skip. Ja. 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 Katibuta galinha mama. Katibu ta galinha mama. Katibuta galinha mama. Ik ben niet zo'n zinger hoor, maar Ja, we gaan laten we het dan proberen. die ene zin proberen met het raspen. Katibu ta galinha mama. Katibu ta galinha mama. Katibu ta galinha. Katibu ta galinha. Katibu ta galinha mama. Después de alaga e coco raspa para 3 días, por saque el leche foco abai drift den top. Is het goed zo? Of te Probeer veel alleen maar het stukjes? melk eruit te halen. Zie je? Ora ahase el leche aquí, al fin al cabo, es zeti coco ta sale fo. Dat was leuk om te zien. Ja. Om te zien en om te ervaren. En om te proeven. Ja. Over ervaringen gesproken. Heb jij gemerkt dat de Curaçaose bevolking weet van zijn geschiedenis? Dat het onder hen leeft? Ja, dat merk je. Of nou, mensen hebben het erover. Ja. Maar heb je het echt gemerkt? Nee, het is niet echt een onderwerp waar je over begint. Oké. Ik ben meer... Ja, je praat wel met mensen, maar meer over het dagelijks leven. Tenzij iemand anders erover begint. Oké. Is het jou voorgevallen dat ze jou slecht behandelen omdat je een Nederlander bent vanuit het historisch perspectief? Nee, ik heb dat niet zo ervaren. Ik ben sowieso iemand die heel erg in het heden leeft en geeft en deelt en vriendelijk, weet je, altijd mensen wel begroeten. Dat je dat ook gewoon terugkrijgt heel erg. Oké. Ik vind de mensen hier echt gewoon heel vriendelijk. Het is niet van, oh je bent Makamba, dus nee. Zou jij ooit neerkijken op iemand omdat ze geen Nederlander zijn? Nee. Nee, nooit. Nee, ik vind iedereen echt gelijk. Okay. Ja. We hebben het een poosje geleden gehad over Tula. Maar weet je meer over Tula? Ik weet 1795 dat hij in opstand kwam en dat ze richting Willemstad gingen. En ik weet zeg maar hoe ze om hun leven zijn gekomen en in bijzijn van al die andere slaven van ja, dit staat jullie ook te wachten en dat soort dingen. En 17 augustus natuurlijk een grote dag was. Of heb jij zelf kenmerken voor Tula bedacht nadat je dat verhaal hebt gehoord? Nou,
ik bewonder hem wel. Weet je, door gewoon zijn kracht. En ik denk dat hij wel een voorbeeld kan zijn voor een hoop mensen. Ja. Om gewoon je doel na te streven. En dan kijk je toch wel gewoon naar mensen uit de historie. Of ja, vind dat wel mooi. Ja. Zijn er mensen die jij bewondert omdat ze jou hebben geholpen om jouw doel te streven? Ja, maar toen was ik echt nog heel klein. Oké. Ik heb toen tekenles gehad, vroeger in Nederland in het museum. En daar heb ik echt mijn ouders gek voor gezeurd. Want ik wilde niet naar sport en ik wilde niet een muziekinstrument leren. Okay. Maar ik wil heel graag gewoon op tekenles. Mm-hmm. Dat is wat ik wil in het museum. En op een gegeven moment zei ze van nou oké, ga dan maar naar het museum. En daar heb ik dus tekenles gekregen van gewoon een heel bijzondere vrouw. Voor mij was zij gewoon heel erg belangrijk. Ja. Alleen op een gegeven moment is zij overleden. Okay. En ik heb ook gewoon daarna gedacht van nou, het hoeft van mij ook niet meer, weet je. Dat tekenen en schilderen. Maar ja, op een gegeven moment heb je toch zoiets van ja, wat erin zit, weet je, moet er ook uit. Het is gewoon een passie. Dus ik denk dat ik het... Ja, ik denk 8 jaar niet heb getekend of geschilderd. Gewoon doordat ik gewoon die vrouw miste. En zij was dus echt mijn lerares daarin. En toen ben ik het weer gaan oppakken. Maar wel echt zo blijven schilderen zoals zij mij zeg maar had geleerd. Ja. Ik heb haar wel heel erg bewonderd, ja. Ah, lekker. Ja. En al die kokolisjes hier. En hi. Ja, Miriam, ja. Wauw, wat is het hier mooi. Ja. Ik zie je daar met die kwast in je hand. Ja. Vertel eens even daarover. Ja, je had gevraagd of ik iets wilde meenemen uit Nederland. Wat bij mij past. En nee, dit is iets dat ik echt al jaren heb. Ja. Het is een heel klein kwastje eigenlijk. Ja, het is echt mooi. Het is, ik ben er heel lang naar op zoek geweest. Het is ook in de vorm van een zwaard. Het heet een zwaardpenseel. Een wat? Een zwaard. Een zwaardpenseel. Hij lijkt Zwaard. ook een beetje als een zwaardje zo. Oké. En als je als je verf aanmaakt, en niet te dik en niet te dun, zuigt hij zich helemaal vol. Ja. En dan kan je echt gewoon meters lijnen maken ermee. Okay. Dus aan één stuk. Dus je hoeft niet weer in de verf en weer, want dan ga je dus stukjes zien in je schilderij. Ja. Ja, terwijl als iets uit één lijn bestaat, dan daar zijn deze kwastjes voor. Maar ik heb er heel lang naar gezocht en ik wist dat het bestond. En je kan er heel mooie stippen mee zetten. Met gewoon zulke stippen, helemaal rond. Dat je een druppel laat vallen op je doek. Ja. Waarom was je specifiek op zoek naar die kwast? Ik was helemaal geïnspireerd door de Aboriginals in Australië. Daar ben ik ook geweest. Wat is dat? Aboriginals, het zijn de lokale mensen die daar dus wonen en die heel erg met kunst bezig zijn, in de natuur wonen. En Aboriginal art is herkenbaar doordat ze heel veel met okertinten en terracotta kleuren en daar pigmenten van maken. Okay. En die mensen schilderen heel veel met stippen. En waarom, daar ben ik nog niet achter gekomen, maar het inspireerde mij heel erg om stipjes overal. En
toch weer iets drukker, weet je, dan egale vlakken. Oké. Zou jij met jouw leven en met je werk mijlenlang van kleur in het leven van iemand anders willen geven of druppelen? Ja, ik heb denk ik al kilometers geschilderd. Ik denk dat als je hier straks een hele route kan doen over Curaçao, dan heb je overal wel een dingetje. Waarom doe je je werk? Het is Waarom mijn schilder passie. je? Het is mijn leven. Doe je het voor jezelf of doe je het voor een ander? Wil je er wat mee bereiken? Mensen worden wel vrolijk van mijn dingen. En dat vind ik wel heel mooi. Maar is dat wat jij zelf wilt? Dat mensen vrolijk worden van je werk? Ja, ik vind het wel fijn natuurlijk om te zien. Heel veel kunstenaars die zitten zo in hun eigen gedachten en die maken een doek. En die denken van ja, dit is mijn levenswerk en ik kan er geen afstand van doen. Terwijl ik eigenlijk alleen maar mijn werk de wereld in wil brengen. Ik vind bijvoorbeeld street art, wat daarna weer met een tuinslang overheen en weg is het. Daar kan ik niet tegen. En dan denk ik, oh, zoveel mooie dingen en dan is het weg. En ik maak dingen die voor het leven zijn, weet je. En na mijn dood dan bestaan ze nog. Ja. Dus je zet iets neer wat gewoon de geschiedenis ingaat. Ben jij jezelf ooit in je vrijheid beperkt? Nou ja, ik wilde altijd naar de kunstacademie. En mijn ouders hadden zoiets van, nou doe dat maar niet. Want daar is geen droog brood in te verdienen en je kunt beter rechten doen of iets met toerisme. Dus ik ben ook pas veel later begonnen aan de academie. Maar ik heb het wel doorgezet. Dit is voor jou. Wat Dit lief. popje is gemaakt op Taller Sociaal Santa Maarten. Ah, die Dus is dat leuk. krijg je van ons. Dit kaartje met bedankje van het hele team. Ah, En dit boekje krijg je ook erbij. En we hebben iets erin voor jou geschreven. En het luidt zo. Kleurenzielenfabriek. In het diepste van mijn ziel bevindt zich een grote kleurenfabriek. En telkens als ik iemand zie, met en zonder verdriet, mi kepa e cremula te ora e hari ilora de intensidad di felicidad y así forma su propio kleurenfabriek in het diepe van zijn eigen ziel. Wat er hier staat is dat je dan, als je die persoon ziet, dat je wil dat hij dan glimlacht, dat hij schaterlacht en dan valt in de intensiteit van geluk. wat mooi. En dat hij dan zijn eigen kleurenfabriek vormt in het diepe van zijn ziel. Wat onwijs leuk. Dankjewel. Ik heb helemaal geen cadeautje terug. En ik heb zo'n mooie dag gehad met Je jullie. hebt ons al gegeven wat je kon geven. Je was hier en dat is cadeau genoeg voor Superleuk. ons. No? Echt, daar ben ik heel blij mee. Kom. Let's go. En siguiente edición de Tura su cosecha, Nifa Takana Kumarike Damen, docente de Human Resource Management na UNA. Voel jij je enigszins schuldig omdat het eigenlijk in jouw geschiedenis voorkomt dat jouw mensen, andere mensen onrechtvaardig hebben behandeld? Nou, wat wel is dat toen ik voor de eerste keer hier door Curaçao liep, Ja. toen voelde ik me echt wit. Toen had ik echt zoiets Wit? van, ja, ben er nog nooit zo bewust geweest van mijn huidskleur. Corda visitanos riba internet. Like nos di tour manera kuting. Pasombra kuboso sosting nos por sigue de sorria tula su cosecha.